En daarna gaan we de volle kaart. 34. 34. Van 30 september rond de mei 7 oktober is het de week van de Iersemus. Troch het hele land worden er activiteiten organiseren. Zij ook in de buurthuiskamer van het leger des Heils in Dokkum. Joet hebben als activiteit de bingo. En deze week is er alle dagen iets oors om te eten. En Joet had de vrijwilligers cake bakt. Dus hartstikke iedereen een lekker stukje cake. 47. Nou, eenzaamheid is natuurlijk in deze maatschappij toch wel erg onwezig. En er heerst nog altijd wel wat een taboe op. Dus daarom is die week van de eenzaamheid ook in het leven geroepen. Zodat er echt meer aandacht aan besteed worden kan en dat er echt meer initiatieven in ontwikkelen worden kan. We gaan verder met 23. 28, Regina-leeftijd. Er zijn meer inloopvoorzieningen in deze regio die ik meedoen. Dat nemen we dan de kom erbij weken. In de inloop is er muziek. Dus dat is heel divers. Maar het is wel fijn om daarin elkaar te vinden. 26. Bingo!